Onderzoek Cultuurhuis Groen Licht. Open dag Kunstencentrum. Het is vandaag 9 april, dit is het Pelemaasjournaal. Op het perceel van het voormalige isolatiebedrijf De La Roy aan de Gasstraat 6a in Venray is asbesthoudend materiaal aangetroffen. Omdat er mogelijk gezondheidsrisico's zijn, is het terrein afgezet. De omwonenden hebben een brief gehad en zijn uitgenodigd voor een informatiebijeenkomst in het gemeentehuis. De gemeente heeft opdracht gegeven voor een vervolgonderzoek. Zodra de uitslagen van dat onderzoek binnen zijn, start de sanering van het perceel. De gemeente Venray heeft maandagavond voor de omwonenden meteen een informatiebijeenkomst belegd. De wethouders Ike Busser en Twan Jansen en medewerkers van de gemeente en de GGD waren daarbij aanwezig om vragen te beantwoorden. Na een schorsing werd de raadsvergadering van de gemeente Venray gisteravond hervat, met in het bijzonder het cultuurhuis dat op de agenda stond. Toen de raad er 26 maart niet meer uitkwam, besloot de burgemeester het onderwerp cultuurhuis te schorsen tot gisteravond. In die tussentijd had de wethouder tijd om meer en duidelijke informatie te verschaffen aan de fracties. Afgelopen donderdagavond werd een vragenuurtje georganiseerd voor de raad, waar overigens door onduidelijke berichtgeving de VVD, Inventief en SP niet bij aanwezig waren. Uiteindelijk stemde gisteren iedereen, behalve de SP, in met het voorstel om onderzoek te doen naar een cultuurhuis. Het amendement dat door het CDA was ingediend om 2 onderzoeken, één naar het gebouw en de andere naar de efficiëntie van een gezamenlijke organisatie, gelijktijdig te doen, werd ook bijna raadsbreed gesteund. Echter wederom zonder de steun van de SP. Zij zijn nog steeds niet overtuigd van de noodzaak van een cultuurhuis. De afgelopen weken hebben we er heel veel over nagedacht. In eerste instantie hadden we zoiets van, waarom eigenlijk nog niet zo'n cultuurhuis? Maar we hoorden eigenlijk hele tegenstrijdige berichten. De wethouder had een aantal voorbeelden uit het westen van het land. Wij zijn zelf ook op zoek gegaan. En daarna zien we dat er nogal wat gedoe is rondom cultuurhuizen. Er is nog helemaal niet zo duidelijk of zo'n cultuurhuis ook echt een meerwaarde heeft. Ja, en om dan heel veel geld al daarvoor uit te geven, dan zijn we toch niet zo happig als SP-fractie. De andere partijen zagen wel het nut in van een voorstudie naar een cultuurhuis en stemden dus in met het voorstel van het college. Wethouder Lucien Peters was na afloop tevreden over het feit dat het onderzoek nu na enig uitstel groen licht heeft gekregen. Ik denk dat het heel goed is om die zaken nu te gaan onderzoeken. Om te gaan onderzoeken hoe het ruimtelijk uitziet. Om te gaan onderzoeken hoe de organisatie eruit moet zien rondom zo'n cultuurhuis. Ik denk dat dat een heel goed besluit is van de gemeenteraad. De wethouder kreeg wel een duidelijke opdracht met zich mee. Een aangepaste motie van Inventief waarin staat vermeld dat de wethouder de raad telkens op de hoogte moet houden, werd door de hele raad aangenomen. Dit betekent dat de wethouder in het vervolgproces duidelijke informatie aan de fracties moet verschaffen via de commissie Welzijn. De wethouder zelf ziet dit ook als een belangrijk onderdeel in het vervolgtraject. Ik denk sowieso belangrijk in een proces als dit om iedereen aangehaakt te houden. Ik zit op regelmatige basis aan tafel met de besturen, de stuurgroep van rondom de cultuurhuisontwikkeling. En we zullen nu ook de commissie in elke vergadering voorzien van alle informatie. En ik denk dat het goed is om iedereen ook mee te nemen in die ontwikkeling, omdat het gewoon ook hele belangrijke ontwikkelingen zijn voor Venray. De SP gaf gisteravond echter aan dat de partij weinig vertrouwen meer heeft in de wethouder bij dit dossier. Mede door de onduidelijke informatie en missers die de afgelopen tijd zijn gemaakt. De wethouder heeft deze afgelopen weken laten zien dat hij het dossier niet beheerst. En daarnaast zijn er nogal wat fouten opgetreden. Hij heeft ons bijvoorbeeld niet uitgenodigd. Dat heeft toch wel een stukje vertrouwen wat we in de wethouder hadden op dit dossier toch wel afgenomen. Kijk, de heer Michels gaf op een gegeven moment aan van waarom dien je dan geen motie van wantrouwen in? Ja, dat vonden we te ver gaan, want in andere dossiers laat hij dat wel weer zien. Dus ja, om dan op een gegeven moment de wethouder helemaal af te schieten, ja, dat vind ik niet kunnen. Maar in dit dossier is hij onvoldoende aanwezig. Het feit dat er überhaupt voor het onderzoek al zoveel discussie over het cultuurhuis is, neemt volgens Peters niet weg dat er nog steeds met enthousiasme aan de gezamenlijke cultuurinstelling gewerkt kan worden. Hij ziet het cultuurhuis als een grote stap vooruit. Ik denk dat het een hele belangrijke ontwikkeling is voor Venray. Ik denk dat het ook heel goed is om al die vragen die gesteld zijn
te gaan beantwoorden in het onderzoek. Zodat je ook op een goede manier, een adequate manier ook je afwegingen kunt maken naar de toekomst toe. En ik denk dat we dat met die onderzoeken die we nu gaan doen ook zeker kunnen doen. Close Harmony Groep Confetti uit Venray kan terugkijken op een geslaagd concert met de titel Mad World. In een volle zaal De Brink in Leunen bracht Confetti nummers ten gehore van onder andere Adele, Caro Emerald en Coldplay. Vocalgroep Horse uit Horst gaf met een 6-tal nummers een voorproefje op hun programma Images, dat komend najaar ten gehore gebracht wordt. Voor deze gelegenheid was het combo uitgebreid met blazers. De a cappella groep Quintella liet hun veelzijdigheid horen door veel diverse genres te tonen. De 3 verschillende koren zorgden voor veel afwisseling in het programma. Kunstencentrum Jeruzalem opent op zondag 21 april weer haar deuren voor het publiek. Tijdens de open dag laten cursisten en docenten zien wat er het komend jaar verwacht kan worden van het kunstencentrum. Naast de vertrouwde cursussen staan er ook enkele nieuwe kunstvormen op het programma. Volgend jaar bieden we ook voor jongens een cursus aan, een danscursus. Jongens hebben toch andere technieken nodig, een andere manier van lesgeven. Dus nu zijn de jongens nog tijdens de andere cursus samen met de meiden aan het dansen. Maar volgend jaar bieden we dus apart voor de jongens vanaf 7 jaar street jazz aan. Tech Art, nieuwe cursus. We hebben er al een tipje van de sluier dit jaar opgelicht. En volgend jaar gaat die cursus van start en gaan de jongens en meiden natuurlijk ook robot bouwen in die cursus Tech Art. Zelf de cursussen uitproberen is pas na de open dag mogelijk. Tijdens de open dag kunnen bezoekers vooral door te kijken kennis maken met de lessen die in het kunstencentrum gegeven worden. Ja, vooral heel veel zien en vooral heel veel mooie dingen zien en leuke dingen zien en bekijken en informatie krijgen over alle cursussen die we hebben en die we volgend jaar bieden. En mag ik misschien nog niet verklappen, maar we hebben misschien ook wel een flashmob af en toe. Op www.kunstencentrumjeruzalem.nl staat het volledige programma van de open dag. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een uitzending van Sportlicht met dit keer Anne Rijntjes die centraal staat. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het half tot zwaar bewolkt. Morgen overdag is het ook zeer bewolkt. Er zijn langere perioden met regen. Tijdens droge perioden wordt het 's middags zo'n 12 graden. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.